De maatschap van boer Michiel Kroes in Ketlik docht onder de proef mee. Hierbij werd onder oren met help van droombeelden en groen- en gasmeesters uitzocht hoe de groen de beste opbrengst jouwt. De dong- en keusmest wordt daarna met help van GPS heel correct uitrieden. De bedoeling is ook dat boeren haar een eigen dong op de pleats houden en minder keusmest broeken. Als je je mes efficiënt kunt inzetten, ga je ook besparen. En als je mes efficiënt in kunt zetten op die besparing, ga je ook beter voer produceren. En beter voer is een gezond product, voor de koe. En die gezonde koe leeft van een gezond gewas en zo krijg je in principe weer goede melk en goede mest. De familie Kroes had in het Aarhoen hier een stuk minder keusdong broekt. Er kregen de kei minder brok en leveren ze meer molken. Daar gaan we zeker mee door. Ja, dit zal best een onderzoek en een speurtocht zijn wat nog een aantal jaren op zich zal laten volgen. Maar hier gaan we zeker mee verder. Ik denk dat dit een nieuw tijdperk is waar de veehouderij aan de vooravond van staat. De resultaten moeten de komende jaren verder wetenschappelijk onderbouwd worden door geerwerking met universiteiten en hogescholen.